De NV Schepers uit Elke kreeg afgelopen week 2 gouden sterren van het International Taste and Quality Institute voor hun ambachtelijke filet d'Anvers, een erkend Vlaams streekproduct. Dus hier hangen de bulkstukken filet d'Anvers, deze zijn ook gezouten. Die hangen hier dus nu een vaste periode om te rusten en daarna gaan ze naar de rook- en droogkamers. Deze bekroning, vergelijkbaar met Michelinsterren, is voor het bedrijf een mooi visitekaartje om hun producten verder internationaal op de kaart te zetten. Filet d'Anvers, dat is het deelstuk van een koe. Dus in de slagerswereld wordt het aangeduid als filet d'Anvers. Dus zowel een koe die opgegroeid is in Kortrijk als in Luik als in Antwerpen, dat deelstuk noemt men filet d'Anvers. Ja, wat doen jullie daarmee? Wij gaan het stuk dan hier zouten. We laten het daarna rusten om te rijpen, om het zout tot ontwikkeling te laten komen, om de kleur en de smaak te ontwikkelen. En daarna gaan we het roken met beukenhoutschilfers. En zo ziet een filet d'Anvers er dan uit als hij klaar is, als hij afgewerkt is. Gedroogd, gerookt, verpakt. De NV Schepers heeft in België een marktaandeel van meer dan 80%. De stap naar het buitenland drong zich dan ook op. Nederland is voor ons een grote groeimarkt. Vroeger was Nederland alleen geïnteresseerd in producten aan een lage prijs, maar de laatste jaren is er toch meer vraag naar kwalitatieve producten die echt ambachtelijk gerookt zijn, die ambachtelijk geproduceerd zijn, waar ook een meerprijs voor betaald wil worden. En dan komen wij in aanmerking en de verkoop gaat maandelijks vooruit. Een eerste klant in Nederland voor ons was Nettorama. Dan zijn we later opgestart met Bonimarkt. Binnenkort starten we op bij MCD-supermarkten. Coop, Plus. Het loopt heel goed in Nederland, er komen steeds meer supermarktketens bij. Binnenkort zet het bedrijf ook de stap naar Frankrijk. Internationaal handelen, zoals de NV Schepers, is een noodzaak om te groeien. De Belgische uitvoer steeg in 2011 met 11,4%, goed voor 343 miljard euro. Meer dan 70% van wat er in onze provincie geproduceerd wordt, is bestemd voor de export. Wel, traditioneel is Limburg en Vlaanderen een heel exportgerichte regio. Dat is ook van levensbelang voor onze regio. Wij zijn heel klein, een kleine thuismarkt. Dus als we enkel zouden moeten produceren voor de Belgische markt, dan hadden er heel weinig bedrijven groeikansen of overlevingskansen. De landen van de eurozone met de buurlanden op kop zijn de belangrijkste markten voor Limburg. De buurlanden zijn wel redelijk evident als exportland. Je ziet dat ook in de exportcijfers. Duitsland staat duidelijk op nummer 1 met 18% van onze export. Nederland en Frankrijk volgen met 13%. Dus in totaal gaat er eigenlijk al 45% van de export gaat naar die 3 landen. Voor de verre export zijn China, de Verenigde Arabische Emiraten en Rusland de voornaamste handelspartners. Traditioneel kennen we de BRIC-landen, Brazilië, Rusland, India en China. En dat zie je ook dat die landen in onze topbestemmingen voor verre export voorkomen. Want daar staat China op nummer 1 met meer dan 13%, de Verenigde Arabische Emiraten op 2 en Rusland op nummer 3. Ook bij Garden Trade International is het zoeken naar nieuwe exportmarkten een noodzaak om te kunnen blijven groeien. Het bedrijf importeert al hun producten uit China en vanuit Bilze gaan ze terug over heel Europa. Internationaal handelen is voor zaakvoerder Edwin Lips een koud kunstje. Wij zijn Garden Trade International. We zijn een groothandelimporteur in tuindraad. Dus wij importeren uit het Verre Oosten, verkopen in Europa, voornamelijk België, Nederland, Duitsland en Frankrijk. Wij staan heel veel op internationale beurzen en we merken gewoon hoe vaker je daar staat, hoe makkelijker het wordt voor de personen die daar bezoeken om je ook eens een keer bij jou naar binnen te stappen. Een eerste nieuwe naam, daar zullen ze niet zo snel op inspelen, maar als ze merken van, goh, die staan er al meerdere jaren, dan worden ze nieuwsgierig, zijn ons misschien al eens een keer in de markt tegengekomen en dachten van, nu gaan we ook eens een keer zelf kijken. Om internationaal te handelen zijn er wel een aantal barrières te overwinnen. Natuurlijk de taal- en cultuurverschillen, de verschillende gewoontes in de landen. Dat is één struikelblokje wat je ook relatief gemakkelijk kan overkomen. Wat nog is het zoeken van een juiste partner in een ander land. Dat is heel moeilijk. Je moet die mensen vertrouwen. Je bent daarvan afhankelijk. Zij zijn afhankelijk van jou. Ook de bijkomende reglementering. Zeker als je in de voeding zit, moet je bepaalde hygiënenormen en standaarden voldoen.
En die zijn niet altijd dezelfde als in België. Dus dan moet je toch wel bijkomende standaarden of bijkomende procedures doorlopen. Ja, in Nederland eist men onder andere dat wij het IFS-kwaliteitslabel hebben. We hebben dat 8 jaar geleden behaald, dus dat wil zeggen International Food Standard. En we zijn er tevreden over dat we met al onze medewerkers toch jaar na jaar het higher level aan onze Nederlandse klanten kunnen voorleggen, waardoor ze toch bereid zijn en geloven in ons bedrijf om te kopen. Verschillen tussen België en Nederland of tussen Nederland en Frankrijk. Dus zelfs in onze productgroep, tuindraad denkt iedereen, dat is heel makkelijk. Dat is voor een omheining of voor een hobby. Daar zijn al verschillen in. Dus mazen, draaddiktes, hoogtes. Nederland is al heel blij met 60 centimeter rondom de tuin, maar in België willen ze toch 1,20 meter. In Frankrijk hebben ze een maas 20, terwijl wij een maas 25 hebben bijvoorbeeld. En als je dan buiten de Europese Unie gaat, dan zijn er ook nog de douaneaspecten die in aanmerking komen. Met heel veel bijkomende documentatie die moet geleverd worden en het transport dat je moet voorzien dat de goederen toch ook wel op de juiste plaats terechtkomen. Bedrijven die op zoek zijn naar exportmarkten kunnen rekenen op de steun van verschillende instanties, zoals VOCA en FIT, Flanders International Trade. Bovendien gaan we speciaal iets opstarten voor de voedingssector, Plato International Food. En dat is een nieuw concept in Limburg eigenlijk, omdat we toch zien dat die voedingssector het extra moeilijk heeft om te gaan exporteren. We hebben 1 keer met FIT samen op een beurs in Polen gestaan. VOCA heeft vaak genoeg wel eens een keer cursussen waar ik me dan ook voor inschrijf. Momenteel loopt er ook eentje over de export. Nee hoor, dus dat zijn zeker steunpunten. Zij hebben mij voorgesteld om samen te gaan zitten met collega's en onze dagelijkse grote en kleine problemen met elkaar te bespreken. En ja, zodoende hopen we van elkaar te kunnen leren om zowel in Frankrijk, Nederland als Duitsland meer voet aan de markt te krijgen. Uit cijfers van Vlerik blijkt nog dat meer dan 40% van de KMO's internationalisering nog nooit heeft overwogen. En dat 1 op 6 potentiële exportbedrijven niet exporteren, omdat ze denken dat ze internationaal niet kunnen concurreren. Er liggen dus nog veel kansen open voor de Limburgse bedrijven.